Goedenavond, zaterdag 20 mei. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een jong meisje is vanmiddag om het leven gekomen bij een ongeluk met een open vrachtwagen in Ierseke. Het versierde voertuig was op weg naar de voetbalvereniging voor de huldiging van het meisjesteam van de VV Ierseke. De chauffeur van de vrachtwagen moest hard remmen en daarbij is zijn dochter dodelijk ten val gekomen. Verder is over de toedracht van het ongeluk nog veel onduidelijk. De voetbalclub heeft alle wedstrijden direct afgelast en voor het meisjesvoetbalteam is slachtofferhulp opgeroepen. De politie heeft in de afgelopen dagen in totaal 7 mannen gearresteerd die zich ophielden in de haven van Vlissingen-Oost. Waarschijnlijk gaat het om zogenoemde uithalers. Mensen die drugs uit bijvoorbeeld containers halen en ervoor zorgen dat ze dan buiten het haventerrein terechtkomen om daar verkocht te worden. De recherche heeft de zaken in onderzoek. De verdachten zitten voorlopig in een cel in gevangenis Torentijd in Middelburg. Zeeland moet groeien. Dat is de boodschap van werkgeversorganisatie VNO-NCW komende week op het Zeeuwse provinciehuis aan onderhandelaars voor een nieuw provinciebestuur. De werkgevers zijn uitgenodigd om hun wensenlijstje voor de komende jaren op tafel te leggen. Wij denken dat Zeeland kan groeien. Het moet ook groeien wat betreft inwoneraantal, ook wat betreft aantal woningen, betere busvoorzieningen en noem maar op. Groei is best belangrijk voor de toekomst van Zeeland. De werkgevers zouden het liefst doorgroeien naar een bevolking van 450.000 Zeeuwen. Die zouden nodig zijn om voorzieningen in Zeeland op peil te houden en de vele vacatures te vullen, zoals hier bij Damen Shipyards in Vlissingen-Oost. En dus zou de provincie in actie moeten komen. We hebben meer huizen nodig. We moeten aantrekkelijker zijn voor mensen die naar Zeeland willen komen, maar zeker ook voor mensen die in Zeeland willen blijven. En daar moeten we echt met z'n allen op inzetten en hebben als werkgevers ook keihard nodig vanwege het vele werk wat hier te doen is. In de verkiezingsprogramma's voor Provinciale Staten was er naar de zin van VNO-NCW te weinig aandacht voor het Zeeuwse bedrijfsleven. Nou, we hebben voor de verkiezingen onze speerpunten neergelegd bij alle politieke partijen en bij alle lijsttrekkers. En ja, we zien overeenkomsten in sommige partijprogramma's, maar de liefde is nog niet 100%. Dus we moeten nog best wel inzetten om dat vuurtje wat aan te wakkeren. En we zijn ook blij dat we daarover in gesprek blijven met de formerende partijen en op 24 mei om de tafel zitten. Ja. Dit zijn nog 2 vrij jonge koppels en eigenlijk ook heel succesvolle. Vorig jaar is op dit nest zijn er hier 4 jongen uitgevlogen en dat is toch wel speciaal. Nu zitten er hier 2 kuikens op en daar 3. In het Zwin Natuurpark, net over de grens bij Katzand, wordt dit weekend de geboorte van zo'n 9 kleine ooievaars gevierd. Het zijn er wel wat minder dan vorig jaar. Dat is altijd een beetje gissen ook. Voedselaanbod is heel belangrijk. Niet alle ooievaars zijn teruggekeerd. Dat gebeurt ook. Hè. Het is een gevaarlijke reis. En er gebeuren al wel eens ongelukken onderweg. Ja. Maar het zou natuurlijk zomaar kunnen dat ze net over de grens in Zeeuws-Vlaanderen zijn neergestreken. We zien hier maar een klein stukje van die hele kolonie. Dus laat ons hopen dat er ooievaars zijn die elders ook wat meer succes hebben. Hier valt het een beetje tegen, ja. De jonge ooievaars worden in ieder geval goed in de gaten gehouden. In juni worden ze geringd en een deel krijgt ook een klein zendertje op. Zo leren we heel veel over het trekgedrag van die vogels. De ooievaars zijn nog een paar maanden te bewonderen in het Zwin. Begin augustus vliegen ze uit. Lekker schilderen op het strand vandaag. Het was een initiatief van de Westkappelse Teken- en Schilderclub, omdat Westkapelle dit jaar 800 jaar stadsrechten heeft. De zon scheen volop, waardoor het een prachtige dag was om te schilderen. Maar de wind was er ook en dat was wel een beetje vervelend. Er is al heel wat ezels omgewaaid, maar ja, goed, dat hoort erbij. En als je het goed vastmaakt, dan komt dat vast goed. Sommigen kozen daarom een plekje uit de wind. Anderen hadden zich gewoon goed voorbereid. Ik heb expres allemaal zware dingen meegenomen. Een zware tafel, een zware picknickmand. En zo uit er bij ons dus niks weg. De deelnemers konden hun eigen schilderspullen meenemen of een setje kopen voor een paar euro. En onder het motto Schilder mee bij de zee konden zowel ervaren als onervaren schilders meedoen. De organisatie hoopte op een gigantische opkomst. Dat viel een beetje tegen, maar mocht de pret niet drukken. We vroegen natuurlijk 800 schilders, kunstenaars gevraagd. Dat was natuurlijk wel een grapje, verwijzend naar 800 jaar stad. Maar wat of er nu zit, ik ben hartstikke tevreden. We hebben lekker weer, een bakje koffie erbij. En wat willen mensen nog meer? Kloetingen is vanmiddag kampioen geworden in de 4e divisie van het amateurvoetbal. Ondanks een dikke 4-1 nederlaag tegen ARC in Alphen aan de Rijn. Omdat Capelle en Smitshoek ook niet winnen, is Kloetingen toch kampioen. En het is het 2e kampioenschap op rij, na vorig seizoen dus.
Kloetingen promoveert naar de 3e divisie. Ik vind het eigenlijk echt een schandalig voor woorden dat wij zo verliezen. Maar goed, ik moet deze even een plekje geven en die negativiteit uit de wedstrijd halen en dan gewoon gaan genieten van het kampioenschap. Want ja, blijkbaar is het terecht. Jij loopt al heel lang mee. Ja. Heb je dit soort dagen wel eens meegemaakt? Nee, dit heb ik nog nooit meegemaakt. Lekker maar Julian! Heerlijk! Papoeien! Ja! Fantastisch al die mensen die meegekomen zijn, ondanks de wedstrijd. Ja, dat denk ik nu al niet meer aan. Als je dit ziet, dan maakt dat alles goed, hè? Hoe heb je die middag beleefd? Nou ja, zwaar natuurlijk. Ik bedoel, het is niet gelopen zoals we gehoopt hadden. Alleen uiteindelijk word je kampioen over een heel jaar. En na 29 wedstrijden, sinds november geloof ik, koploper geworden. Dus heel dominant. Door het kampioenschap van Kloetingen staat volgend seizoen de klassieker tussen Hoek en Kloetingen weer op het programma. Voor het eerst sinds jaren. De zon kwam net als de laatste dagen weer goed uit de verf met een beetje sluierbewolking, maar ook wel een paar stapelwolken. Doordat het warmer werd, van op veel plaatsen werd 20 graden gehaald. Alleen aan de waterkant in de wind was het nog een beetje fris met 16 of 17 graden. En de wind speelde sowieso een vrij grote rol met vlagen van windkracht 5 tot 6. Vannacht neemt de wind wel iets af, maar niet veel. En ondertussen neemt de bewolking van het oosten uit toe. Minimumtemperatuur rond 12 graden. En morgenochtend is er vrij veel bewolking, maar het wordt ook geen grijze dag, maar er is toch kans op een enkele lokale bui. Vooral op Schouwen-Duiveland en Tolen. Landinwaarts is ook de meeste bewolking, maar dat gaat dan wel met maximumtemperaturen van 20 tot 22 graden. Aan zee is het een paar graden koeler. Maandag is er een noord-noordwestenwind die wat minder sterk is, verspreid van een paar buien met vrij veel wolkenvelden. Daarna gaan we omlaag met de temperaturen en na weer typen met opklaringen, wolkenvelden en dinsdag nog een enkele bui. Tot zover, een fijne avond en graag tot morgen.